Ik heb een Word-programma wat onder elk woord wat niet in het Nederlandse woordenboek staat een rood streepje zet. Ik weet bij God niet hoe ik aan deze onzin een eind moet maken. Als ik Joe Biden typ, dan staat er onder Joe en Biden een rood streepje. Hè? Alsof ik het verkeerd gespeld heb. Nou ja. Moet je rechtermuisknop doen en dan negeren. Oh ja? Het verlos hem. Kunt u mij horen? We zijn bij de Holocaust zijn we gebleven. Ja, het is wel het is altijd een ontzettend moeizaam onderwerp natuurlijk, omdat ja, dat is in allerlei opzichten. Kijk, genocide, volkerenmoord, dat is vaker voorgekomen in de menselijke geschiedenis. Maar dat volkerenmoord door een laten we zeggen, beschaafd, dat zet ik hier even tussen aanhalingstekens, fabrieksmatig en logistiek georganiseerd wordt, dat was natuurlijk uniek. En de Duitsers hebben natuurlijk uiteindelijk meer dan 5 miljoen Joden vermoord. En dan zwijg ik nog van de 3 miljoen Sovjet-krijgsgevangenen die ze hebben laten verhongeren. En allerlei andere groepen van personen, niet waar, invalide, geestelijk gestoorde, zigeuners die ze ook vermoord hebben. En ik heb er al eens eerder op gewezen, overal, niet waar, waar de Duitse Weermacht verscheen in de Tweede Wereldoorlog was, werden direct, gingen ze overal iedereen doodschieten en de meest gruwelijke. Het Derde Rijk blijft een raadselachtige eruptie van satanisch geweld. En nou ja, ik vergelijk ook Duitsland wel eens met een uitgebluste vulkaan. Als je 12 jaar zulke gruwelijke dingen hebt gedaan, die natuurlijk deels toch wel van, laten we zeggen, het werk van een hele natie zijn geweest, ja, dan misschien is het dan wel fantastisch dat je Merkel gestuurd krijgt. Hè? Ja, dames en heren, u bent allemaal wat minder Merkel supporters dan ik ben. Maar wees godsvergeten blij dat er zo'n rustige, inderdaad misschien een beetje verbeeldingsloze Duitse mevrouw, de dochter van een dominee, 16 jaar lang de baas is geweest in ons buurland. Hè? Hebben wij het zo geweldig gedaan in de afgelopen 10 jaar? Nou, ook niet. Ik zwijg nog van andere Europese landen. Engeland, de vlag uit, Hongarije, nou ja, enzovoort. Dus ja, ook voor Merkel kun je dankbaar zijn. En sterker nog, ik zou het geweldig vinden als ze weer door een vrouw werd opgevolgd. Maar dat zit er eigenlijk niet in. Nee, die mevrouw van de Groene staat er niet voor. Nee, die staat er nu wat minder voor. Maar dat ze mee zal regeren lijkt mij eerlijk gezegd niet onwaarschijnlijk. Maar we weten het nog steeds niet, want de verkiezing in Duitsland is nog steeds een beetje, we gaan afwachten hoe. Hè? En die kale die staat nu hoog, hè? Die Olaf. Ja, Scholz bedoel je. Ja. Ja, zeker. Goed, daar zouden we het niet over hebben. Nee, sorry. Dit was mijn algemene inleiding. Iedereen moet ook beseffen dat antisemitisme was endemisch in de Europese cultuur. Dat kwam overal voor, in meerdere of in mindere mate. Je hebt ook niet moordzuchtig antisemitisme. He, dat bestaat ook. Allerlei keurige mensen, burgerlijke mensen in Nederland hadden vage antisemitische gedachten. En geweld, georganiseerd geweld tegen Joden, was ook een vrij normaal verschijnsel in Europa. Denk aan de pogroms in Oost-Europa en in Rusland. Als het eens wat minder ging en de regering had iets stoms gedaan, was altijd handig. Niet waar dat je zo'n pogrom organiseert, die zet ze allemaal de schuld van de Joden. Je weet, hè, die zijn altijd bezig met de boel te ondermijnen en te ondergraven en op illegale wijze geld te verdienen. Nou ja, hè, je weet hoe het zit, dat werkt. En dan werd er een pogrom tegen de Joden georganiseerd. Dus laten we zeggen, elementen van deze onbeschrijfelijke ellende zijn altijd aanwezig geweest. Het unieke van het Derde Rijk is niet eens aan de initiële moordzucht, want aanvankelijk waren ze niet van plan om ze te vermoorden, ze hadden andere plannen. Hun idee was, ze moeten in ieder geval A, uit Duitsland verdwijnen. Ze hebben ook gezorgd voor antisemitische wetgeving in 1935... waarbij ze nog een enorme moeite moesten doen om te definiëren wanneer je eigenlijk een Jood was. Dat viel om de drommel natuurlijk niet mee, want er waren tal van mensen die hadden 4 Joodse grootouders. Nou, dat is duidelijk. We hadden 3 Joodse grootouders, ben je dan nog Joods? Nou, volgens de Duitsers wel 2 Joodse grootouders. Dan, nou, zo, je had ook het probleem van mislingen en zo. Kortom, ze tassen nogal wat rond. De kern van die wetgeving van 1935 was dat diegenen die zij bestempeld hadden als Joods, die werden beroofd van hun staatsburgerschap.
Dat is een hele belangrijke zaak. Want als je geen staatsburger meer bent, word je ook niet door de staat beschermd. En alle rechten die staatsburgers hebben, hè, wij tweeën zijn bijvoorbeeld staatsburgers van Nederland, en dat geeft ons alle mogelijke rechten. Al was het maar dat ik bijvoorbeeld AOW ontvang, en als jij het lang genoeg volhoudt om naar mij te luisteren, dan word je tenslotte, ontvang je ook AOW. Hè, dat is toch een ongelooflijke stimulerende gedachte. Ik geef even een vrij simpel voorbeeld. Dus het begint ermee dat ze beroofd werden van hun staatsburgerschap. Dat betekende ook dat je geen overheidsfuncties van welke aard dan ook kon bekleden. He, dus alle Joodse hoogleraren in Berlijn worden ontslagen. Overigens een daad van ingrijpende en totale stupiditeit. Duitsland was leidend in een reeks van academische onderwerpen. En Duitsland heeft in feite zijn eigen toppositie in de academische wetenschap getorpedeerd. En ze hebben ongetwijfeld allemaal geweldige professors tegenwoordig rondlopen, maar hun toppositie in de academische wetenschap, zeker in de natuurwetenschap, hebben ze nooit meer teruggekregen. He, dus je ziet wat je ook aan lange termijn schade door dit soort van idiote maatregelen. Want je moet weten dat Duitsland zal toen zo'n 80 miljoen inwoners hebben gehad. Ik schat dat een 1% van de bevolking Joods was in Duitsland, dus dat zijn 800.000 mensen. De Duitsers dachten ook, als we ze nou maar genoeg treiteren en zo, en van hun functies beroven enzovoort enzovoort, dan zullen ze wel opdonderen, dan gaan ze vanzelf weg. En tot op zekere hoogte is dat ook wel gebeurd. Ongeveer 50% van de Duitse Joden is vertrokken voor het begin van de Tweede Wereldoorlog. Die overigens vaak zich vestigde bijvoorbeeld in Nederland, en dan was je alsnog te klos als gevolg van de ontwikkelingen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het idee van de Duitsers van de resterende Joden, maar ook alle andere Joden in Europa die zij in handen kregen door hun veroveringsoorlog natuurlijk, die rampzalige Duitse oorlog. Ja, ik weet dat Xi Jinping niet naar mij luistert. Ik weet dat ook Joe Biden niet naar mij luistert. Ik weet dat ook heel veel mensen in Nederland, dat is helemaal wonderbaarlijk, niet naar mij luisteren. Maar als we nou toch eindelijk eens leerden dat oorlog altijd de allerslechtste oplossing van alle problemen is. Het geeft altijd nog veel meer narigheid dan daarvoor. Behalve als je zelf misschien bent aangevallen door een groep halve garen, dan moet je je behoorlijk verdedigen. He, dat zou je eventueel kunnen opvoeren ten aanzien van de Tweede Wereldoorlog. Maar als je zelf nou eens een oorlogje begint, omdat je denkt dat je daarmee hele nuttige dingen tot stand kunt brengen. Denk aan Duitsland in de Tweede Wereldoorlog. Denk aan Amerika. We hebben het er breed over gehad de afgelopen 20 jaar. Doe het niet. Je krijgt er altijd spijt van. In feite kun je de Tweede Wereldoorlog zien als een, niet waar, na de moord op ruim 5 miljoen Europese Joden, als een soort van nationale suïcide van Duitsland. Anders kun je het echt niet beschrijven. Maar goed, ze zijn. Nee, laat ik het. Dat moet ik voor een ander moment bewaren. Dus ja, het idee was, ze moeten weg. Ze moeten weg uit Europa. En daarvoor hadden ze een plan. Ze moesten naar Madagaskar. Ja, waarom? Kennelijk was het daar dun bevolkt. Ik weet niet precies wat de speciale overwegingen. Ver weg, Madagaskar. Het klinkt ook alsof er iets mis is daar. Ja, zoiets in die geest zal het geweest zijn. Ze moesten naar Madagaskar. Dat zei Hitler. Nou, Hitler heeft. Kijk, dat is een van de problemen van het Derde Rijk. Hitler heeft heel weinig concreets gezegd over de Joden. Behalve, niet waar, dat ze weg moesten en dat ze levensgevaarlijk waren en dat ze een bedreiging waren van zoiets prachtigs als de Duitse nationale gevoelens. Dat heeft hij regelmatig gezegd. En degenen in zijn omgeving hebben steeds geprobeerd een beleid te voeren om dat beleid van Hitler als het ware te concretiseren. Maar dat is ook het bekende verhaal van allerlei lui die Hitler vrijpleiten van de Holocaust. Dat hij nooit een concreet bevel in die richting heeft gegeven. Maar zijn hele optreden, zijn hele, laten we zeggen, retoriek, die wees in die richting. Er is helemaal niet een concreet bevel van Hitler nodig waarop hij papiertjes schrijft, denk erop dat enzovoort. Hè. Denk aan zijn fameuze testament, dat de strijd tegen de Joden voortgezet zou moeten worden, voor zover ze nog niet vermoord waren. Dus ja, ze moesten naar Madagaskar, dat was het idee. Ik moet er nog bij zeggen dat de Joden die er dus nog waren, die waren aanberoofd van hun staatsburgerschap.
Je kon geen overheidsfuncties meer uitoefenen. Mensen mochten bij jou niet winkelen als je Joods was. Vervolgens werden ze onteigend. Hè. Het is een reeks van stappen. Dus je verliest je staatsburgerschap. Je wordt onteigend. Je wordt geïsoleerd. Je wordt geconcentreerd in een ghetto. Je wordt getransporteerd naar een vernietigingskamp. En je wordt vermoord. Al die stappen zijn steeds in al die andere landen die de Duitsers bezet hebben, ook gezet. Soms wat sneller en zonder veel systematiek, maar in principe was het proces steeds hetzelfde. Hè? Dus dat je ze, want dat is, op zichzelf zit dat, hoe ellendig het ook klinkt, handig in elkaar natuurlijk. Maar op een goed moment, in de loop van die oorlog, wordt natuurlijk duidelijk dat Madagaskar, daar kunnen ze rustig vergeten. Want de oorlog ontwikkelt zich niet op een zodanige manier dat de Duitsers miljoenen mensen naar Madagaskar zouden kunnen transporteren of laten transporteren, hoe ze zich dat ook hadden voorgesteld. En dan eigenlijk zowel van onderop, met name bij ghettobeheerders, maar ook vanaf boven bij SS'ers, ontstaat het idee, zou het gewoon niet verreweg de beste oplossing zijn als ze gingen vermoorden. Zou dat niet een prima oplossing? Want ja, dan worden ze niet ziek en hoeven ze niet te voeden in die ghetto's en zo. Maar er zijn natuurlijk een paar die kunnen wat, die houden een tijdje apart. Dat was het idee. En die moordcampagne die begint eigenlijk in 1941 als de Duitsers de Sovjet-Unie aanvallen. Dan heb je die speciale commando's die zich bezighouden met het vermoorden van Joden. En dan worden er in een hele korte tijd al, bij het oprukken van de Wehrmacht, al 500.000 Joden op gruwelijke wijze om het leven gebracht. En waarom begint het dan? Ja, ik denk dat de oorlog zelf creëert chaos, duisternis. Onder het mom van die oorlog kun je beginnen met het uitvoeren van zo'n, op zichzelf natuurlijk volkomen stapelkrankzinnig plan als het uitmoorden van de Europese Joden. En dan tenslotte is er de beroemde conferentie, de zogenaamde Wannsee-conferentie, waar Heydrich, een van de grootste boeven van het Derde Rijk, die overigens vermoord is in Tsjechoslowakije, wat daar dan weer leidt tot het moord op een heel dorp in Tsjechoslowakije. Hij was de beheerder van Bohemen en Moravië. Een typische nazi, ja, laten mensen het eens even. Excuus, misschien kunt u even in die Wikipedia kijken naar Reinhard Heydrich. Sorry, Heydrich. H-E-Y-D-R-I-C-H. Spelt u het wel goed? Ik weet dat het voor veel Twitteraars is natuurlijk spelling een bijzonder pijnlijke en moeizame zaak. Heeft de autocorrect. Probeer het. Ik weet niet of Heydrich ook autocorrect wordt gedaan. Ik heb een Word-programma wat onder elk woord wat niet in het Nederlandse woordenboek staat een rood streepje zet. Ik weet bij God niet hoe ik aan deze onzin een eind moet maken. Als ik Joe Biden typ, dan staat er onder Joe en Biden een rood streepje. Hè? Alsof ik het verkeerd gespeld heb. Nou ja. Moet je rechtermuisknop doen en dan negeren. Oh ja? Ja. Ja, maar dan staat het er al. Dan moet ik een heleboel dingen doen, terwijl ik helemaal niet. Ik kreeg laatst een stuk toegezonden en dan open je het. Hè, dat is een Word document. En dan doet hij heel snel, zet hij overal rode streepjes onder. Dat je denkt, welke krankzinnige gek. Hè, dat zou die Bill Gates, zou die zelf dat klote programma niet gebruiken. Maar dan staat jouw taal niet goed. Dan heb je het misschien op Amerika staan. Moet het Nederlands zijn of vice versa. Nou, dan zou hij onder Joe Biden toch niet een streepje moeten zetten. Nee. Maar als ik Heydrich straks typ, dan zet hij er ook een streepje onder. Dan staat het waarschijnlijk op Nederlands en dan zegt hij, ja Joe, dat kennen we hier in Nederland. Ik geloof als ik straks Audi typ, dat hij er ook een streepje onder zet. Of Horgje, of weet ik het wat. Nou ja, het is echt een, ik vind Word. En dan moet je weten, sorry dat ik even afdwaal, dat er vroeger bestond er een programma voor de Mac, dat heette Right Now. En dat was het simpelste en het snelste en het beste Word-programma wat ik ooit heb gebruikt. En sinds die tijd is dat afschuwelijke Word gekomen. En als je het niet gebruikt, als je dus een ander programma gebruikt, een simpele programma, krijg je meteen elke instantie aan wie je het toestuurt van wilt u wel uw tekst in Word opsturen? Hè? Met die krankzinnige bovenregel. Hè? Ja. In Word kun je dus rustig schrijven, dat kun je dus niet, maar je kunt er wel pindakaas mee roeren. Het is werkelijk een afschuwelijk programma. Maar je zit wel eens op YouTube, toch?
Zit ik wel eens op YouTube. Nee, dus je zoekt wel eens op YouTube, toch? Ja, zeker, zeker. Dan kun je dus intikken in het zoekbalkje tutorial. En dan word je dan Word rood streepje, moet je intikken. En bijvoorbeeld Word of ik wil het rode streepje wegdoen. Dan is er altijd iemand die in een filmpje uitlegt hoe je dat dan kunt instellen. Dat is heel handig. Dus je denkt dat ik dat die rode streepjes waanzin, dat ik dat eruit kan krijgen. Ja, dan moet je dus even. En op tutorial op YouTube zijn allemaal mensen met heel veel tijd die dan een filmpje maken hoe je problemen op de computer kunt oplossen. Dat het überhaupt noodzakelijk is om bijvoorbeeld door volstrekte buitenstaanders speciale instructiefilmpjes te maken om zo'n onbeschrijfelijk klote programma te corrigeren, dat is al erg. Maar het is heel handig. Het is ook als je een podcast wil maken, monteren in een programmaatje. Hoe monteer ik een podcast? En dan legt iemand dat uit. Ik wil helemaal geen podcast monteren. Als jij ophoudt met monteren, hou ik op met podcast maken. Dan kunnen we heel simpel kunnen we dat besluiten. En misschien kan Bernard Hammelburg dan overnemen. Ik denk dat hij het ook niet zelf doet, eerlijk gezegd. Hammelburg lijkt me helemaal niet handig. Hele beleefde aardige man, maar het zou me niet verbazen als hij nog geen keukentrapje uit kan klappen. Dat zou me helemaal niet verbazen, eerlijk gezegd. Maar goed, ik dwaal af. Dat is de zogenaamde Wamsee-conferentie, waarbij een hele groep van allemaal hoge nazi-hote methode in feite door Heydrich uitgelegd krijgt dat ze besloten hebben om tot fabrieksmatige moord. En, als je dat, je kunt dat bezoeken, dat huis waar die Wannsee-conferentie gehouden is. En het is ook vrij druk over. Ik ben er nu meerdere malen geweest vanwege die culturele reisjes. Maar als je dus daar hangen ook die portretten van alle aanwezigen. Ze zijn allemaal gepromoveerd aan wat dokter Pietje Puk en dokter Jantje Puk. Tijdens de oorlog. Nee, dat waren ze altijd allemaal, zoals gezegd. Dat waren houten metoten van het Duitse landsbestuur, zal ik maar even zeggen. En ja, die krijgen dat allemaal uitgelegd. Een enkeling die maakt toch een soort van bezwaar, vaak uit praktische overwegingen. En dan, het is begonnen met regelen. Ja, het is code geel. Is het code geel? Ja, dat hoorde ik ergens. Moet ik bij jou ook dicht doen? Bij jou regent het niet zo hard. Nee, volgens mij valt het wel mee. Het is alleen hier. Ik vond het ook een beetje benauwderen. Maar goed, en dan wordt vervolgens alles op alles gezet om dit plan uit te voeren. Er zijn ook wel mensen die zeggen, ja, waarom heeft Hitler die oorlog, terwijl die al lang verloren was? Hebben het ook over gehad, waar ligt het punt dat het evident verloren was? Nou, in feite wisten ze dat zelf ook heel goed, eind 41. Als Barbarossa in feite mislukt is als Blitzkrieg, dan is het afgelopen. Dan weten ze dat het niet meer goed kan komen. Mensen zeggen Hitler heeft het zo lang mogelijk gerekt om laten we zeggen, de woord op de Europese Joden te kunnen uitvoeren. Want ja, er waren ook lijsten van Engelse Joden voor het geval dat. En dat hebben ze gedaan. En het blijft tot op de dag van vandaag blijft het een verbijsterende zaak, anders kun je het niet zeggen. Mannen, vrouwen, kinderen, bejaarden, baby's, iedereen. Iedereen hebben ze vermoord. En ik denk toch, als niet Hitler. Hitler was in allerlei opzichten een gedrevene. Een man die geen limieten erkende. Die altijd dacht dat de radicaalste oplossing ook de beste oplossing was. Nou ja, dit is een gruwelijke afloop. Gruwelijke uitroeptekenend waarbij een lange, lange geschiedenis van Europees antisemitisme, daar ben ik mee begonnen. Het is niet zo dat het bang als een soort van bliksemslicht uit heldere, uit blauwe lucht komt, zo is het helemaal niet. Maar dat het op deze wijze niet waar het slotakkoord gespeeld zou worden, kijk, dat is toch passend. Dat een prachtig klein geel herfstblaadje op mijn broek is gedwarreld wat van buiten kwam. Het is nog geen herfstdijk, hè? Weerkundig, ja, wel. Ja, weerkundig wel. Ook zoiets, vroeger begon de herfst op 21 september, maar tegenwoordig op 1 september. Ja, de weerkundige herfst, hè? Dus de weerkundige herfst, ja. Er zijn meerdere herfsten, de weerkundige herfst, de krankzinnige herfst, de herfst zal schitterend zijn. Alle mogelijke herfsten. Voor iedereen wat. Ik ben een jarige in de herfst. Ik ben een groot liefhebber van de herfst als seizoen. Ja, dit is wat we kunnen zeggen over de Holocaust, wat tot op de dag van vandaag een verbijsterend verschijnsel blijft. Wie heeft het, maar Hitler heeft het dus niet in deze vorm bedacht? De hele top van Nazi-Duitsland heeft dat gedacht, bedacht en uitgevoerd.
Dat waren allemaal mensen die dus ook dezelfde opvatting hadden als Hitler. Het is niet zo dat hij anderen geenthousiasmeerd heeft. Dat is de grote vraag. Ik ben ervan overtuigd dat al die geweldige gepromoveerde hotenmetoten daar in die wat aan dat Wannseehuis, tijdens die Wannsee-conferentie, dat helemaal niet gedaan zouden hebben wanneer niet Hitler en een aantal van die potentiële criminelen die Nazi-Duitsland geleid hebben dat hadden bedacht. Dat was zeker niet gebeurd. Er zaten een heleboel lui bij, maar gewoon typische topambtenaren. Hoezo, wat zegt u? Oh, ze kunnen niet door naar Madagaskar. Nou ja, oké, dan, ik begrijp het, dat het geeft praktisch. Ja, nee, oké, dan moeten ze maar vermoord worden, zo. Maar wie heeft toen bedacht, het moet in een concentratiekamp? Nou, dat zit in die handige... de manier waarop ze dus die Joden als het ware verwijderen uit de samenleving, onzichtbaar maken. Hè? Namelijk door, eerst ontneem je ze het staatsburgerschap, dan onteigen je ze, dan isoleer je ze, dan concentreer je ze, hè? Want dan verdwijnen ze uit de samenleving en zitten ze eenmaal in een ghetto, dan kun je ze eventueel besluiten te vermoorden. Zolang je dat nog niet hebt gedaan, moesten ze allerlei karweitjes doen en er waren allerlei fabriekjes en dat soort van zaken. Maar daar is dan op zichzelf het thema is dat ze doodgewerkt zouden worden. Dat is een ander thema wat er ook in zit. Maar tenslotte waren de problemen zo groot in die ghetto's, met ziekte en ellende. Ja, die hadden ze zelf veroorzaakt, maar met ziekte, ellende enzovoort, dat ze denken, nou ja, dan is toch maar de beste oplossing om ze te vermoorden. Dat is typisch Nazi-Duitsland. Dat ze heel vaak denken, ja, de beste oplossing is gewoon moord. Hey, dat is het. Neem Hitler in 1934, de nacht van de lange mes. Hey, ja, god, we zitten er een beetje mee, hoe moeten we dat verder? Er zijn nogal wat tegenstanders. Weet je wat, we schieten ze dood. In principe op kleine schaal wat Poetin ook doet. Dat had je ook al meteen kunnen doen. Je had ook kunnen zeggen, als we die Joden weg, dan zetten we ze ergens, isoleren ze en schieten we ze dood. Nu ging het met de... De gaskamers. Ja, maar doodschieten is denk ik bewerkelijker dan het productieproces, of het moordproces moet ik zeggen, wat ze tenslotte hebben georganiseerd. En op het moment dat die oorlog gaande was, hoeveel was hiervan al bekend? Of is dat allemaal pas na de oorlog duidelijk geworden? Nou, toen die begon was er natuurlijk niks bekend, omdat het heel moeilijk is. Sowieso is het voor normale mensen lastig voorstelbaar dat ze besluiten om miljoenen mensen gewoon gruwelijk zonder aanziens des persoons te vermoorden. Dat is vrij verbijsterend, maar goed, vanaf 41, 42 begint dat wel duidelijk te worden, ja. En als je het wilde weten, kon je het ook wel weten. Maar heel veel mensen wilden het ook niet weten. Ja. Dat is het. In ons weten zitten allerlei ingewikkelde mechanismen waardoor we bepaalde dingen bijvoorbeeld niet willen weten. Ja. Maar als je het per se wil weten, dan is het wat anders. Kijk je daar. Neem de massavernietigingswapens in Irak. Hè. Als je per se wilde dat die er waren, ze waren er helemaal niet, maar als je het per se wilde, nou ja, dan waren er toch vage aanwijzingen. Het was niet groot, maar je weet dan maar in Nederlanders. Mensen zijn geweldige patroonherkenners, dus je hebt hier een puntje en daar een puntje. En ja, voordat je het weet, denk je, god, het is eigenlijk een papegaai. Hè. Zoiets dergelijks. Je hebt van die tekeningen met van die puntjes. Zoiets. Hè? Het is geen papegaai, maar als je de lijntjes verbindt, oep, heb je een papegaai. Maar als je het niet wilde, als je dacht, het lijkt mij helemaal niet waarschijnlijk, nou, dan kon je er heel makkelijk achter komen, ook in die tijd. Hè? Ja, want je hoort vaak van mensen, ja, maar we konden toch niet weten dat. Ja, je kon het verdomd goed weten dat er helemaal geen massavernietigingswapens waren. Dat kon je heel goed weten, maar daar moest je wel een beetje moeite voor doen. En ik denk dat het zo met de Holocaust ook is geweest, dat mensen die, laten we zeggen, in staat waren om zich te realiseren waartoe Duitsland in staat was, namelijk moord op elk denkbaar niveau en bij elk denkbaar probleem, want dat is karakteristiek voor het Derde Rijk, die hebben al vrij snel vermoed, denk ik, wat er gaande was, zeker. Nou, waar komt die... En vervolgens, zeker in de latere oorlogsjaren, is dat met enige regelmaat. Bovendien is er vaak natuurlijk aangedrongen op het bombarderen van het transportsysteem, waarmee die mensen niet waren na verzameling, na concentratie. Hier werd je naar Westerbork gebracht, beslot van rekening. En daar woonde je dan een tijdje en dan ging je met enige regelmaat vertrokken dus zo'n trein naar de vernietigingskamp in Oost-Europa. Er is ook wel gezegd, ze moeten bombarderen, ja. Wellicht hadden ze dat moeten doen.
De Russen waren daar helemaal niet in geïnteresseerd, punt 1. En bovendien, een van de grote problemen van het bombarderen van spoorlijnen is dat ze zo makkelijk herstelbaar zijn. Je hebt dat, als je dan een beetje een ploegje klaar hebt staan, heb je dat in een nacht, heb je dat geklaard, dat probleem. Maar goed, dat blijft een punt dat ook de geallieerden, nou, laten we het voorzichtig formuleren, dat het redden of het beschermen van de Joodse Europeanen was bepaald niet hun eerste prioriteit. Nee. Was het toeval dat de kampen in het oosten lagen? Nee, dat denk ik niet, omdat het minder zichtbaar was. Hè? De kans dat ze van Westerbork sorry, ik moet even die telefoon tot de orde roepen. Nu ja, heeft hij weer een ping geproduceerd. Ja, er zijn dus mensen die dat dus... Ja, ik weet dat jij dat zelf niet prettig vindt, maar er zijn mensen die zitten dus te wachten totdat dat ding weer een keer afgaat. Omdat ze dan denken van, ik leef nog. Nou, ik vind dat heel storend. Ik dacht dat ik hem nu uitgezet had, maar ik vergeet het dus. Dat is het probleem. Ja, geen punt. Waardoor je voortdurend gestoord wordt door dat ding. Ja. En volgens mij is het voor veel mensen, die zie je ook rondlopen terwijl ze op dat ding lopen te turen. Gaan ze even, moet je in het park kijken, kunnen er een hele studie van maken. Gaan ze even zitten, dan kijken ze niet naar het vijvertje met de ganzen en het vallend herfstblad, alles wat je hebt. Nee, ze halen onmiddellijk dat ding tevoorschijn en beginnen er dan niet waar met hun bijziende oogjes, beginnen ze naar dat kutschermpje, te kijken. Maar alles zit erin, je hele leven zit in dat ding. Ja, dat is het. Als mijn leven in dat ding zit, dan maar. Dan kun je trouwens ook heel, dan moet je dus bij zelfmoord plegen, moet je ook dit ding moet je vernietigen, begrijp ik. Ja, bijna. Hoe bedoel je? Omdat wordt dat wel voldoende gedaan? Want als je natuurlijk die aan je telefoon laat liggen, dan zit je eigenlijk nog in je telefoon. Oh, zo ja. Ja, zo had ik het nooit bekeken. Maar deze podcast zit ook in dat ding. Ja, dat is waar. Maar ik zou hem nooit via de podcast, nooit via mijn telefoon gaan bekijken. Bovendien, dat is een van de voordelen van deze podcast, dat ik hem niet zelf hoef te beluisteren. Nee. Aangezien ik toch al wel over grote trekkers een beetje weet wat ik gezegd heb. Ik geef toe, het zijn onderdelen die ik vrij snel weer vergeet, maar toch, ik hoef er niet zelf naar te luisteren. Maar in het oosten was het dus minder zichtbaar. Dat was de reden. Veel minder zichtbaar, ja. Ze hebben ook zeker bij het eind van de oorlog, niet waar, toen de Duitsers terug moesten trekken natuurlijk, hebben ze ook een hele reeks van die vernietigingskampen, die hebben ze zelf zoveel mogelijk opgeruimd. Alle gebouwtjes gesloopt. Waarom was dat? Ook met het idee van, dan worden we niet ontdekt, om het maar even zo te zeggen. Ja, maar was dat met zo'n grote... Nee, uiteindelijk natuurlijk niet. Nee. Maar dat hebben ze wel gedaan op een aantal punten. En waar kwam dat idee van de ster vandaan? Dat weet ik niet. Dat idee van de ster was veel ouder. Bestond er een systeem dat mensen, als het ware, dat mensen door een teken op hun jas of op hun kleding en konden worden herkend voor het een of het ander. Want het was niet alleen de Jodenster, kunnen mensen ook even, excuus, lieve luisteraars, kijkt u even naar de origines van de Jodenster op Wikipedia. Ik heb het ooit nagekeken. Het was een enorm systeem met wel 15 verschillende indicaties van verschillende groepen van personen. En bij mijn weten was dat al ouder dan, laten we zeggen, de Holocaust. De moord op de Europese Joden door de Duitsers. Maar zoek het even op. Met het hakenkruis is dat ook een soort... Het is eigenlijk gek dat je dan in de Wikipedia... Ik begrijp ook voor veel van onze twitteraars, maar misschien luisteren die twitteraars ook niet naar deze podcast, dat die natuurlijk niet op de Wikipedia gaan opzoeken, maar dat die morgen de trein nemen naar het Algemeen Rijksarchief en zich daar gaan verdiepen in deze materie. Dat zou fantastisch zijn. Ja, ik doe dit altijd, ik zeg dit altijd en het is natuurlijk ook een beetje kinderachtig van mij. Maar nog veel kinderachtiger vind ik dat gelul dat je de Wikipedia niet zou mogen gebruiken. Oh, daar hebben we een reactie op gehad trouwens. Want dat was ook... Dan ben je ook niet goed snik als je dat verbiedt. Want nee. In het mbo mocht je de Wikipedia niet gebruiken. Nou, dan vraag je toch wel af wat voor zieke geesten daarbij het mbo de leiding hebben. Je mag er dus wel iets in opzoeken, maar je mag het niet als bron opvoeren. Dat is de... En waarom zou je dat niet als bron mogen opvoeren? Nou, bovendien, als je enig verstand van de Wikipedia hebt, en het is duidelijk dat de figuren die dit bedacht hebben zelf daar helemaal geen verstand van hebben. Onder de meeste Wikipedia staat er een zeer vrij uitgebreide bronopgave. Dus dan citeer je gewoon die bronnen van dat artikel. Dat dacht u dat de docenten op het mbo dat na gingen trekken, hè? Daar kan ik je sterke verhalen van vertellen. Hele dissertaties met compleet verzonnen notaapparaten, waarbij pas 15 jaar later duidelijk werd dat het één grote oplichterij was. Nee,
natuurlijk niet. Dus mijn tip is, zoek het op. En geef als bronvermelding natuurlijk niet, dat is een beetje naïef, de Wikipedia. Maar geef als bronvermelding de bronvermeldingen van het artikel in de Wikipedia. En ik zweer u dat uw docent er niet achter komt. Neem ook niet het eerste artikel wat eronder staat, maar bijvoorbeeld begin met het 7e artikel. Dan zit u wel goed, ik weet het zeker. Het is eigenlijk een tip van een pro, is dit. Het gaat weer heel hard. Dus echt... Ik kan je dit verzekeren, ik ben een tip-top opzoeker. Maar jij zegt dus, er werden dingen ingeleverd, dat was allemaal bij elkaar bedacht. Op de universiteit. Ja, dat is een klassiek verhaal. Oplichterij in de wetenschap komt op vrij grote schaal voor. Er zijn ook hele interessante artikelen over geschreven. Ik durf nauwelijks te zeggen, zoek het dus even op. Maar er was een ijzersterk verhaal van iemand die in Amerika gepromoveerd was. Volgens mij was het op een historisch, semi-historisch onderwerp. En nou ja, na enige tijd heeft iemand iets uitgezocht en de eerste verwijzing bleek niet te kloppen. Ik denk, nou god, dat kan gebeuren. Ja, je kan beslordigen en dat soort van werk. Ik dacht dat ik zoiets over zeggen. En vervolgens... Waar waren we eigenlijk mee bezig? Nog steeds met de Holocaust eigenlijk. Ja, ja. Ja, hoe dan ook. Vervolgens de tweede verwijzing. Het hele systeem van verwijzingen bleek niets van te kloppen. Dus hij gewoon zijn duim gezogen. Nou ja, die man was er keurig op gepromoveerd. Ik ben ervan overtuigd dat... Dat wordt natuurlijk aan de lopende band gepromoveerd. Het is wat anders wanneer je binnen een groter project promoveert. Wat natuurlijk in de beta-wetenschap is dat te doen gebruikelijk. Maar bij ons is het vaak een solo-productie, zal ik maar zeggen. Dus dan, ja, denk je dat mijn promotor mijn notenapparaat heeft gecontroleerd? Ik durf je te zweren dat hij dat niet gedaan heeft. En dat zeg ik niet om hem in een vals daglicht te plaatsen. Helemaal niet, maar... Dat is gewoon geen usance in feite. Weet je wat hij wel zei? Ik moest het wel wat uitbreiden. Want de wetenschap is gek op notenapparaten. Hè? Of ze nou juist zijn of niet. Maar hoe langer en breder en hoe meer er ook allerlei tekst in het notenapparaat zit, hoe fijner ze het vinden. Eigenlijk zijn ze... Het notenapparaat is een typisch wetenschapsfetischisme. En toen jij 5 jaar met pensioen was, toen nemen ze je alles af, hè, van wat je ooit was op de universiteit. Hè? Na 5 jaar emeritaat verlies je alle rechten en plichten, zo staat het in de wet beschreven, die verbonden zijn aan het ambt van hoogleraar. Dus na 5 jaar, dus wanneer ben ik vertrokken in 2008, ze hadden dat bijzonder hoogleraarschap verlengd tot 2008. Dus in 2013 heb ik alle rechten en plichten. Ik vestig er vaak de aandacht op om nog eens uit te leggen wat een krankzinnig gedoe het is dat heel veel hoogleraren, tot ze er na 30 jaar later dood bij neervallen, zichzelf professor laten noemen. Maar is professor hetzelfde als hoogleraar? Ja, dat is precies hetzelfde, ja. Ja, dat maakt niet uit. Oké. Okay. Dus jij bent, want mensen schrijven nog wel eens professor van Rossum, maar dat klopt dus niet meer. Nee, dat klopt niet. Dat zeg ik ook altijd, sorry, dat klopt niet. Ja, bij de media vonden ze het heel teleurstellend. Want je hebt natuurlijk veel liever een professor dan iemand die het niet is. Maar je bent dan niet oud-professor? Nee, volgens mij bestaat er niet een speciale titel oud-professor of beschimmeld professor. Die bestaan niet, nee. Of reeds lang geleden opgeruimd professor, nee. Maar waarom is dat dan na 5 jaar? Wie heeft dat bedacht? Geen idee, dat staat in de wet. Op het academisch onderwijs, denk ik hoor. Ik heb die wet zelf nooit gezien. Ik citeer uit een papiertje wat ik lang geleden ooit ontvangen heb toen ik benoemd ben. Ja. Oké. Okay. En er was nog 1 vraag. Oh ja, de hakenkruis, dat is ook een symbool wat al langer bestond, hè, voor de... Ja, zeker. Dat is het zonnewiel. Zeker. Overigens bij dat antisemitische wetgeving, die staatsburgerschapswetgeving van 1935, was een van de artikelen dat de hakenkruisvlag voortaan de Duitse vlag zou zijn. He, dus niet het zwart-wijs gold, hoe is het ook alweer, wat de normale Duitse vlag nu is, maar de hakenkruisvlag. En daar hebben ze keurig aan gehouden. Ja. Ik wil nog even 1 vraag van Sven, werkzaam bij een consultancybedrijf. Hij zegt, ik luister met veel plezier. Dank daarvoor. Unieke manier van een objectieve weergave van de geschiedenis. Reden van mijn bericht is dat ik een vraag heb voor de heer Van Rossum. Zou hij in het verlengde van zijn verhaal over de Holocaust ook zijn perspectief kunnen delen over het ontstaan en de geschiedenis van de staat Israël aan de Palestijnse kwestie?
Ik ben daarbij ook bijzonder geïnteresseerd welke landen de grootste bondgenoten dan wel vijanden van Israël zijn gebleken door de jaren heen en waarom. Hoeft niet per se nu. De vraag ik kan net zeggen, dit is een volwassen onderwerp waar we zeker 2 keer de podcast aan kunnen besteden. Precies. Dit is Sven van Hegelsom, heet hij volgens mij. Ja. Ja. Dus de vraag is of je dat interessant vindt. Of je dan een leuk onderwerp vindt om te behandelen. Nou, het is een ontzettend moeizaam onderwerp natuurlijk. Omdat alles wat je in Nederland kritisch over Israël zegt, leidt tot gruwelijke resultaten. Namelijk dat je een vuile antisemiet bent en maar dat soort van praatjes. Dus je doet dat liever niet? Het is een risicovol onderwerp. Maar ik beveel alweer, sorry, zoek het even op, dames en heren, lieve luisteraars. Kijk even naar de situatie van Israël in 1948. Ja. En vervolgens vergelijkt u de situatie van Israël in 1948 topografisch met de situatie van Israël in 2021. Dan heeft u al een beetje een idee wat daar gebeurd is. Oké. De geschiedenis van Afrika wordt ook nog genoemd. Ja, ik moet altijd lachen. Geschiedenis van Afrika, een kleinigheidje. Maar weet je daar iets van? Nee, daar weet ik echt geen klap van. Dat wil zeggen, de geschiedenis van Afrika. Er zijn misschien wel 50 naties in Afrika of zo. Je weet dat ooit zo'n leuk kaartje van Afrika geproduceerd is, waarbij alle landen van de wereld, ook de allergrootste landen, in Afrika gepast worden. Ja. Nou, wat je alleen al in de Sahara krijgt, dat is ongelooflijk werkelijk. Afrika is even natuurlijk niet zo groot als het Eurasiatische continent, maar wel verrassend groot. Veel groter dan Zuid-Amerika bijvoorbeeld. Maar wat communiceer je dan naar deze man die dit vraagt? Ja, dat ongelukkige wijze, ik wil het eigenlijk liever niet toegeven, maar dat ik niet alles weet. Okay. En dat ik natuurlijk heel goed in staat zou zijn om een college te geven over de geschiedenis van Afrika. Maar dan zal ik het volgende jaar van mijn ongetwijfeld nog niet zo heel lang meer durende leven moeten bestuderen wat de geschiedenis van Afrika brengt. En daar heb ik helemaal geen zin in. Nee. Ja, dat is een hele vervelende toestand. Maar lang niet alles. Ik wil daar wel even iets over lezen, maar ik heb geen zin om daar, laten we zeggen, dag of week of maand werk van te maken. Okay. Jammer, dat giet u af, beste meneer. Oh ja, en dat dit is inderdaad. Dat wilde, even kijken hoe die Thijs is dat. Die zegt, speciaal voor Maarten, omdat hij zoveel modeltreinen houdt. Even een net wat ander onderwerp. Dan komt de grote kleine treinencompetitie bij de NPO. Waarbij mensen niet moeten bakken, maar modeltreininstallaties moeten gaan bouwen. Compleet met André van Duin als presentator. Vanaf 13 oktober bij Max. Valt maar mee dat niet Frans Bauer de presentator is. Maar goed, André van Duin. Ja, of ik dat... Wie zit er dan kijk, aan het de probleem jury? Van de modeltreinen, daar hebben we het volgens mij wel eerder over gehad. Is dat eigenlijk een echte modeltrein, dat is, dat kan eigenlijk helemaal niet. Want als je op die schaal opereert, HO, dan is half O. Dan is een normale sneltrein, die is al meters lang. Ja. Dus daarom heb ik toen ook bepleit. Ik liep zelf natuurlijk al als jongetje al vrij snel tegen dit probleem aan. Waarbij ik begreep dat ja, een beetje serieuze weergave van de werkelijkheid op dat niveau is gewoon helemaal niet mogelijk. Nee, nee. En dat ik dacht, dan moet je eigenlijk zo'n industriespoortje, hè, dat is dus, een soort van een supersmal spoor met van die hele leuke kleine diesellocomotiefjes zoals ze bij ons vroeger bij de steenfabrieken hadden. Oh, ja. Dat zou je nog aan kunnen leggen. Dat zou, als ik, hoe heet het, wie gaat dat uitzenden, die model? Max. De postbode komt eraan, zie ik. Oh, er komen heel veel boeken. In ieder geval heeft ze veel post bij zich. Nou, Omroep Max. En ze hebben ook het oude stationsding van wat in Utrecht altijd hing. Met die blauwe dingetjes in de stationshal. Dat bord zit in het decor. Oh ja, dat oude bord. Dat is in, hoe heet het? Spoorwegmuseum. Ja. Ik neem aan. Daar doen ze dat. Ja, nou, spoorwegmuseum. Ja, daar ben ik kind aan huis. Leuk. Die zet mijn kleinkinderen onder mijn leiding zijn daar kind aan huis. Ja, we moeten nog iets aan Hitler doen. Waar waren we gebleven? Ja, Hitler is een groot spreker. En dan wordt hij erop uitgestuurd om bij een opkomend partijtje eens te gaan kijken. En eens te kijken hoe het daartoe gaat en wat die lui al zo te bespreken hebben. En dat is de Deutsche Arbeiterpartij. Later de Nationaal Socialistische Deutsche Arbeiterpartij, NSDAP. En nou ja, hij luistert daar eens en zo. Het werd beschreven als een Hinterstubenverein. Het is een beetje, nou ja, zo'n gezelschap van niet al te bekwame bierdrinkers die achter in het café zitten te roepen dat er niks deugt. En
Duitsland, kutland. Nou ja, je kent dat wel, dit soort van commentaar. En tenslotte mengt Hitler zich ook wel in de discussie en hij houdt allerlei verhalen, zoals die te doen gebruikelijk was, wat er aan de hand is en hoe het allemaal anders zou moeten, en die oorlog weer opnieuw gevoerd zou worden, want het waren voornamelijk veteranen die erbij zaten, geloof ik. Nou ja, en al heel snel zien zij ook wel het opruiend talent van Adolf Hitler. En hij maakte carrière in die beweging. En hij wordt ook de leider van die beweging. Hij zag zichzelf overigens nog niet als degene die, laten we zeggen, Duitsland uit zijn benauwenis zou verlossen. Niet als der Eine, niet als de Messias, om het maar even zo te zeggen. Maar als der Trommler, geloof ik, beschreef hij. Als degene die voor de stoet uitloopt, het lawaai maakt en dan komt de Messias, niet waar. En dan komt alles in principe komt in orde. Die beweging die groeit ook aanzienlijk. En allemaal dit soort van rechtsradicale partijtjes in dat Duitsland van de jaren 20. Lees dat eerste deel van Kershaw, dat je tenslotte dan duizelt van de rare gezelschappen in die tijd en van de chaos in Duitsland na de Eerste Wereldoorlog. Maar goed, tenslotte raakte Hitler ook betrokken bij een soort van staatsgreep, door hem georganiseerde staatsgreep. En dat was eigenlijk naar aanleiding van de mars van Mussolini, de mars op Rome. Ja, dat niemand denkt dat Mussolini daadwerkelijk helemaal naar Rome is gelopen. Hij is gewoon met de trein gegaan. Ik zeg het er maar even bij. Die dingen hebben een naam. Dan denk je, oh, dat is wat. Maar dat valt dan in de praktijk. Je valt dat weer een beetje tegen. En Hitler hoopt eigenlijk dat hij in München, waar hij verblijft, dat hij de hele zaak in beweging krijgt, dat hij ook steun zal krijgen van het daar aanwezige gezag, politie en militair. En dat dan als dat gebeurd is, de revolutie is daar vertrokken, zullen ze naar Berlijn marcheren en daar de macht overnemen. Het probleem is eigenlijk dat die revolutie al meteen mislukt, omdat zowel nog militairen, nog de politie, nog het lokale gezag in München zijn ervoor, willen hem steunen. Er wordt nog een demonstratie gehouden de volgende dag in München. Iedereen kan daar gaan kijken waar dat gebeurd is, dat wordt heel duidelijk gemaakt. Er is nog geschoten door de politie en ik meen zelfs ook geschoten door de demonstranten. Er vallen doden. Het schijnt dat de man die naast Hitler liep, dat hij dood neergevallen is. Hitler is in alle staten, die gaat naar zijn kennis zetten van ik ben bereid om zelfmoord te plegen. Het is verschrikkelijk, het is mislukt. En in plaats dat die kennis zei, lijkt ons een prima idee als je dat eens zou doen. Maar ja, die keken daar toch heel anders tegenaan dan wij er tegenaan kijken. Hè? Wij zijn wijzer geworden. En Hitler wordt gearresteerd. En wordt voor het gerecht gebracht en wordt ook veroordeeld tot 5 jaar gevangenisstraf. Maar het was er duidelijk, de rechter was nogal op zijn hand. Ook in de rechtszaal heeft hij weer, niet waar, het bekende oreren van Adolf Hitler ten beste gegeven en werd daar geluisterd. En goed, hij komt al na een jaar komt hij weer vrij. En bovendien heeft hij de tijd in de gevangenis goed gebruikt om aan Mein Kampf te werken. Mijn strijd, ik zeg het maar even voor het geval. Ja, het schijnt dat niemand meer in Nederland enig Duits leert. Hè. Het schijnt ook geen mensen meer Duits te studeren. Dat is gewoon. Nee. Ja, wij zitten echt te wachten tot Duitsland overschakelt op Nederlands of op Engels. Dat weet ik niet precies wat ons verwachtingspatroon is. Maar goed, Duits, dat vinden we niet interessant meer. Gek toch eigenlijk? Hè? Het is achter ons. Wij zitten ook gek genoeg in deze auto, altijd kijken we altijd in westelijke richting. Hè? Misschien kunnen we ze opnemen dat we in oostelijke richting kijken, dat we meer Duits geïnspireerd raken. Maar was het in jouw jeugd ook zo dat er veel meer op tv ook met Duitse taal en zo was? Hartstikke veel, want allemaal Duitse politie-series. Oud de Raya Derk natuurlijk, en die Derk bleek later niet te deugen. Maar je had daar voor Derk, dat was veel beter, dat was de commissaris. Dat was zwart-wit. Althans, op onze tv was het zwart-wit. Ik weet niet, misschien of het ook in het echt zwart-wit was, weet ik niet. We hebben eindeloos gekeken naar een zwart-wit tv'tje. En dat zendung met Damoos? Ja, die was in kleur, maar toen dat is met mijn kinderen. Dus dan zitten we al in de tweede helft jaren 70, begin jaren 80 in feite. Ja, wij waren allen grote liefhebbers van het programma met de muis.
Ja, dat is een hartstikke. Ik weet niet of het nog bestaat. Ik zou eens moeten kijken. De oranje muis was dat, hè? Ja, en had je Fruushoppen. Keek ik ook altijd naar. Hele serieuze talkshow over politiek en zo. Dat is in Duitsland zit dat ook. Ik moet zelf bekennen, ik zou ook nooit meer naar Duitsland kijken. Maar goed. Behalve natuurlijk naar het programma met die trein en die auto, maar dat is ook niet meer. Want een van de leukste dingen in het programma met de muis, dat sluit een beetje aan naar waar we over begonnen, over dat ze altijd een stukje hadden met een gemechaniseerd productieproces. Dus hoe bijvoorbeeld aspirintjes in zo'n strip worden gezet en dan weer in een doosje, dat daar komt geen mensenhand aan te pas. Ja, je hebt natuurlijk, als je in een hotel logeert, dan heb je toch allemaal van die hele kleine doosjes met gekleurde muisjes en met hagelslag en weet ik veel wat. Dat je denkt, wat een verspilling dit is, tot je begrijpt dat dit uitgehoest wordt door een of andere reusachtige machine die miljoenen van die pakjes in een paar dagen kan maken. Ja, dat vond ik altijd een geweldig onderdeel van de muis. Wat had je ook, dat was ook, nee, ik moet het nou niet. Het is gewoon een leuk, het was een enorm leuk programma met de muis. Ja. Wat je, en het fijne was dat je met de kinderen die altijd veel vroeger wakker werden dan de bedoeling was, dat je dan zonder even naar de televisie kon kijken naar een bijzonder leerrijk programma, want dat was het aardige ervan. En de bovendien, ik kon dan vertalen wat er al zo gezegd werd. Ja. Het is verschrikkelijk zoals mijn hersens werken. Ik ga het niet vertellen. Ja, ik was dus in Prora. In Prora, daar staat het grootste één eenheid bestaande vakantiegebouw ter wereld. Dat is door de nazi's gezet. Dat is aan de Oostzeekust. En ik denk halverwege dat gigantische gebouwwerk wat overigens leeg staat, of tegenwoordig misschien maar weer gebruikt wordt, daar kwam ik een bochtje om. En daar was de muis, hè, want je weet die. Die muis was op een soort wandschildering gemaakt. Ja, ja. Dus nu heb ik het over die muis en nu moet ik weer denken aan Prora en aan de Oostzeekust. In Berlijn staat hij ook voor het gebouw van die omroep, hebben ze hem volgens mij ook nog steeds staan. Ja, volgens mij is dit allemaal op Rügen. Ja, zo'n eiland daar, voor de kust. Goed, we zijn bezig met Adolf Hitler. Zet hij overal rode streepjes onder.